Welkom bij een nieuwe aflevering van Wijk TV. Ik ben Marije en we staan hier bij Salero Minang in de Prins Hendrikstraat. Kun je ons vertellen wie je bent en wat over je winkel? Ik ben zelf Erita. Ik kom uit Sumatra, West-Sumatra. En ik begin met deze zaak, horecazaak, als afhaalrestaurant. Ongeveer 1,5 jaar geleden. En wat is kenmerkend aan de Sumatraanse keuken? Sumatraans keuken in Indonesië is heel bekend. De kenmerk qua smaak is pittig, dan Javaanse keuken. En we gebruiken ook meer verschillende kruiden en specerijen. En wat voor kruiden en specerijen zijn dat dan? Ik noem bijvoorbeeld rendang. Rendang op dit moment heel bekend ook in de wereld. Veel mensen kennen over de rendang. Rendang is een rundvlees die gemaakt met kokosmelk. En met zoveel kruiden, bijvoorbeeld laus, gember. We gebruiken ook Spaanse peper. Maar voor onszelf, we maken wat pittiger. En waar haalt u die ingrediënten dan vandaan? Die ingrediënten vooral komen uit Indonesië. Sommige kruiden heb ik zelf geïmporteerd. En meestal van Aziatische kruiden. Ik heb begrepen dat u ook op de Pasar Malam staat dit jaar. Kunt u daar wat meer over vertellen? Ja. Pasar Malam is heel bekend, hoort bij Den Haag vanaf vroeger. Het is echt een ontmoetingsplek voor Indonesische mensen. En op dit moment bestaat Pasar Malam besar wordt Tong Tong Fair. Dat is ongeveer in mei wat gebeurt. Maar nu is Pasar Malam Indonesia, die wordt gehouden door de Indonesische ambassade. En de bedoeling dat een soort Indonesië te promoteren in het buitenland. En voor Hollander en voor Indonesiërs die Miss Indonesia, zeg maar. Dat is een soort een stukje Indonesië in Nederland. Ja. Wat zijn nou typische gerechten die u niet zo snel aan Hollanders zou serveren, maar wel aan Sumatranen? Ik heb veel specialiteiten. En die eten zelf komen uit Sumatra. Wij als Indonesiërs hier noemen wij masakan Padang. Masakan betekent is Padang gerechten. Die eten die ik maak, echt specialiteit van West-Sumatra. En bijvoorbeeld op de foto zit een paar voorbeelden van de gerechten. Deze zijn allemaal voorbeelden van wat kruiden bijvoorbeeld zit in de rendang. En deze heb ik speciaal geïmporteerd uit Indonesië, die heet asam kandis. Die is hier nergens te vinden. En de functie van deze, het is heel goed balanceren voor de eten, zodat alleen goede spullen die binnen in de bloed. Ja. En deze laus. Salambla. Deze jeruk purut, zeggen we dat. En het is lemon, jeruk purut, ik weet niet wat is in Nederland. Lemonblad, het is lemonblad. En dat is serai, citroengras. Deze wordt gember. Spaanse peper en shallot, maar het is wel Hollandse producten. Shallot is kennen we wel. Naar hier. Maar haar zus komt ook mee helpen dan? Haar zus? Ja, moet wel. Ja? Ja, dat is echt je bent helemaal ziek en dan gaan ze met z'n nee, ik ook naar deze moeten. Heb jij Ja.
Kom je naar Pasar Malam Indonesia van 20 tot 24 maart op Malieveld. Daar kun je genieten van muziek, eten, kunt u ook dansen. En genieten ook van de gezelligheid van de Indonesische mensen. Als je wil lekker eten, kom bij onze kraam Salero Minang.